Burgers van Stompwijk en de omstreken, zie ik allemaal. Allemaal speciaal. Zijn jullie speciaal voor ons gekomen? Ja! Nou, ik wou even vragen. Zijn jullie allemaal, ja, het klinkt een beetje raar, dat doen we vragen van alle kindertjes ook altijd, maar zijn jullie allemaal een beetje lief geweest? Oh, dat is, even kijken. Oh ja, ik zie het al. U was vroeger zo'n klein schattig meisje. Ja, dat weet ik nog. Uit Warmond, ja, daar vulden we ook al schoentjes. Maar ik wou graag even mevrouw Trees van Velsen naar voren hebben. Ik vertel niks waar u mag zitten. Ja, u doet alles een beetje ledenadministratie en zo. Ja, ja. Hoeveel leden telt u? Zo twee keer de helft, maar ongeveer 218. Ja. En daar heb u druk mee? Nee. Hey, en buiten de KBO doet u heel veel met dierenbescherming. Ja, dat wel. Wat houdt dat precies in? Want mijn paard is ook wel eens ziek. Nee, maar daar ben ik niet voor. Oh, dat is een andere afdeling. Oh, okay. Wat ik doe, ik zit bij de afdeling zwerfkatten. Zwerfkatten, ja. En dan krijgen wij een melding binnen van mevrouw. Er loopt hier een kat en die hoort u niet. En die is verwilderd en bang en bla. Dus dan gaan wij daarop af. Dan zetten wij daar zo'n mooie vangkooi neer met een beetje voer. Want meestal hebben ze nog honger. Oh. Nou, dan lopen ze in die vangkooi. Plok, luikje dicht. Oké. Okay. Kat in bakkie. We hebben nog een cadeautje voor u. Dus, maar ik weet wel, Sinterklaas, ja, een beetje, nou, die wil wel een kusje natuurlijk voor. Oké, zo. Oh. Nou, dankjewel Sinterklaas, gaat het goed? Tjoe. En Lien, heb je nog een beetje kunnen slapen vannacht? Nou, ja, toch wel. Gisteren nog niet zo. Toen hoorde ik allerlei rare geluiden buiten. Oh. En denk je dat dat Sinterklaas op het dak was, of... Ik ken niet. Ik leg gelukkig tegenwoordig op de eerste etage. En beneden, als ze wat hoort, dan denk ik, laat ze maar lekker rommelen. Ik leg je best. Maar we gaan eerst even meneer Van der Ham naar voren halen. Maar u hebt wel eens een tekening gemaakt van een boot die gezonken was. Maar, nee, dat voor de rest geen bijbedoelingen bij of zo? Oké, nee, dan is het... U bent penningmeester geweest. Ja, dat gaat over de peseta's. Ja. Ja, dat gaat over de peseta's. Dat was vroeger Sinterklaas, wij zijn nu ook een euroland. Ja, ja. Er was nooit een verschil. Sinterklaas, nee, die. Ja. Hoort wie klopt daar, kinderen? Hoort wie klopt daar, kinderen? Hoort wie klopt daar zachtjes tegen het raam? Het is een vreemde zeker, die verdwaald is zeker, zal de gouden vragen naar zijn naam. Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, breng ons vanavond een bezoek. En zooit al wat werkers in een of andere hoek. Nou wil ik even mevrouw Toos de Bruin naar voren hebben. Ja. Oh, nou, ja. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Mevrouw... Toast erbij. Ja, juist, ja. Nou, hoe is het met u? Goed. Kijk, dat is een goed... Slechte mensen gaat altijd goed, hè? Nou, dan wordt het met u wel heel goed gaan. Ja. Ja, joh, hij is er, joh. Ja, u bent al zeer actief bij de Soos. Ja. En je neemt... doet al de gym een beetje bij ja, de... Oh, met Maria of ja, zo? Maria. Ja. Ja, waar is Maria trouwens? Weet je niet. Vandaag vakantie. Vandaag oh, oké. Okay. En dan kan u een klein beetje... Even, twee tellen even een beetje voordoen. Wat je doet hier zo. En u doet woont bij Akkerburg. Ja. En u doet daar zo je onderhoudt een beetje de gezelligheid, zal ik maar zeggen. Ja. Dat doe je ook, denk ik, met mevrouw Lady over de vest en zo. Hoe heet dat? En je hebt een eigen... Nou, ik zit niet te kijken, ik heb mijn bril toch niet op. Nou, dan kan ik wel zo houden. Nee, maar ik vond het hartstikke leuk om u even gesproken te hebben. Dus, nou, dat zat tante alleen niet dat moeten doen. Ja. En staat er nog wat op je verlanglijstje? Nee. Ik heb alles en ik ben op een leeftijd dat je meer weg moet geven eigenlijk als je moet krijgen.
ik geef meer dingen weg, liever meer dingen weg dan dat ik krijg. Want alles moet je maar weer zien dat je het kwijtraakt. Ja. Of die kinderen het kwijtraken als je er niet meer bent. Kleinkind, maar goed terecht mag komen. Okay, is dat je eerste kleinkind? Nee, de vijfde. De vijfde? Ja, ik heb helemaal niks nodig. Wat heb je nodig? Ja, heb ik helemaal niks nodig, nee. Gewoon heel tevreden mensen heb ik naast me. Tevreden mensen, ja. Nee, gewoon gezond blijven. Dat is mooi, gezond blijven. Hey, maar dat wil zeggen, dat je hebt alles wat je hartje begeert. Lieve vriend, mooi huis. En weer gezond, dus ja. Nee, is prima. Nou, ik wil even naar voren de heer die er net de microfoon had, Jan Duivenstein, even naar voren. Hey, en u zingt nog in het Santikoor. Ja, dat doe ik ook nog. Dus geen ongedierte meer in de buurt? Ja, inderdaad. Nee. Dat loopt allemaal gelijk weg. Nee, maar, als de oorsporen gaat alles verdrinken. Ja, precies. Nou, hartstikke mooi eigenlijk. En ik wil even een daverend applaus voor onze penningmeester dat alles keurig in orde doet. Als u het cadeautje even aan wil pakken, dan kun je... Ga jij de tekst opzoeken? Dan kun je even mijn knie omlasten. Nee, dankjewel. Heel hartelijk bedankt. Nee, je hoeft geen kistje te geven, want dat heb ik vroeger al gedaan. Ik ben Sinterklaas. Ik ben Tini. Komt u maar even, doe het even, die knie maar even. Hé, en u komt uit Zoetermeer naar het dorpshuis om kaarten te maken. U doet niet kaarten zelf. Hoe heet dat? U komt heel graag hier naartoe, begrijp ik. Ja. Ja, nou, dat is toch hartstikke mooi. Nou, ik zou zeggen, hartstikke bedankt voor uw aanwezigheid. We hebben hier ook nog een cadeautje. Lijken allemaal wel dezelfde. Is die wel uitgepakt eigenlijk? Goedemiddag, dames. Goede Sinterklaas zeker, hè? U, heeft u al een goede Sinterklaas? Nou, nee, ik zeg, er komt een goede Sinterklaas. Het kan niet anders, hè? Er is er toch maar één, mevrouw? Ja. Mijn geloof is niet zo groot meer. Oh, ja. Ja. Oh, maar ik heb me laten vertellen dat de enige echt vanmiddag komt. Oh, fijn. Nou, dat en die echt alles weet. Dus ja. Ik weet niet of u iets te vrezen heeft. Nou ja, ik weet het niet. Hij komt wel in de richting van de Vliet, geloof ik. Dus ja, dan weten ze misschien wel wat van je. We wonen nu in Leidschendam, maar ik kan Stompwijk niet vergeten. Daarom kom ik af en toe eens terug. Ben je er elke dinsdag? Elke dinsdag. Ja. En de badminton in Stompwijk. Oh, okay. Dus dat houden we een beetje bij. En de kerk af en toe. Nou. En wat is uw leeftijd dan, badmintonnen? Mijn leeftijd? Ja. Ja. Fluistert mee of zo? 82. 82? Ja. Oeh. Dan wil ik eventjes de heer Gerard Ammelaan nog horen. Oeh. Hebben. Hallo meneer Ammelaan. Ja. Ik heb altijd mensen graag rechts van me. U bent nog niet zo lang aanwezig als lid van de SOOS. Nee, nog niet. U komt nog uit Wilsveen vandaan. Daar heb ik vroeger uw schoentje. Weet je dat nog? Ja. Maar u bent nou in Stompwijk. Je bent geëmigreerd, zal ik maar zeggen. Ja. Nou, hartstikke mooi. En even kijken. Oh, maar je bent niet helemaal voor niks naar Stompwijk. Dat is Sinterklaas ook een bekend geworden dan. Huh? Ja. Nou, dat is... En een goede vriendin. U hebt een vriendin ontmoet in Stompwijk. Ja. Oké. Is uw vriendin in de zaal ook... Ja. Okay. Nou, goeie... Zachte landen. Ja, het hoeft niet hoor. Maar kom rustig hier zitten. Nou, ik vraag wil je even gaan staan. Nee, die komt hup, gelijk de horen. Ik denk nou, die komt vaak bij Sinterklaas zitten. Nee, Sinterklaas, hou alsjeblieft op. Nou, Sinterklaas, alsjeblieft. Nou, maar kom maar even hier zitten, want het gaat niet goed, geloof ik. Mooi boek, hè? Prachtig boek. Dat weet ik alles ook, hè? Ja, Sinterklaas. Is dat witte wijn? Nee. Ja. Lekker zoet. Glaasje witte wijn. Nou, dan ga ik een beetje kwijlen, denk ik. Nee, maar hartstikke mooi dat jullie zo geweldig met elkaar omgaan. En wat moet ik er nog meer van zeggen? Niks. Nee, ik vind het eigenlijk ook...
voldoende. Ik heb natuurlijk veel meer gevraagd, maar dat doet Sinterklaas niet. Nou, ik wou even een hartelijk applaus voor... En nog een cadeautje, Sinterklaas. Oh, ja, heb je er één of... Ja. Oh, ja, wacht even, die is van Gerard. U krijgt nog niet. Maar jullie delen alles nog samen. Ja. Sinterklaas, kom even van. Nou, klein kusje dan voor Sinterklaas. Ja, dat is het. Even voor de foto. Hé, hey, dan wil ik even graag naar voren, mevrouw Corrie Verhoef Tuitel. Je hebt altijd een vast groepje om de rummekippen? Oké. Okay. En gaat het om het winnen of gaat het... Nee hoor. Nee? Gezelligheid. Oh, om gezelligheid gaat het. Horen jullie dat? Jullie, hoe heet dat, komen hier al een heel tijdje ook, neem ik aan. Goed naar de zin. Ja, wel. Oh, kijk eens. En uw man doet kaarten hier, of niet? Ja. Klaverjassen? Klaverjassen. Oké, okay, ja. Sinterklaas deed altijd kruisjassen. Ja, nou ja, dat is ook een spelletje. Dan moet je niet gelijk het ergste gaan denken. Dan mag je... als hij denkt van nou, dan leg ik lekker slag, die koop ik. Maar dat mag mijn klaverjassen niet. Nee. Ik vind het heel leuk dat u hier bent. En ja, ik... Er is ook een cadeautje voor u. Een cadeautje voor u. Ongelooflijk. Hè? Ongelooflijk had ik cadeautjes. Nou hè, oh kijk eens aan. Kijk eens, dat is een cadeautje voor u. Dankjewel. En ik hoop dat, hij is wel een beetje zacht geworden. Ja, is een beetje zacht. Ik heb hem zelf ingepakt, maar toen was hij een beetje harder. Maar goed, in ieder geval, heel veel plezier ermee. En dan een klein kusje voor Sinterklaas. Lekker op die baard, dankjewel. Applaus. Ben je jarig? Ja, helemaal. Oh, en hoe jong bent u geworden? 89. Het is wat? Ja, zeker. Ik kan het niet geloven. Ik zal even een liedje zingen voor mevrouw. Ja. Lang zal leven, lang zal leven in de glorie, in de glorie, in de glorie. Ik zou graag even een, toch een klein polonaisetje willen hebben. Voor, ja, ik ben altijd voor de polonaise. Dus, oh, kijk. Oh, dat is de rondvraag. Hebt er nog iemand wat voor de rondvraag? Ja, deze. En wie ben u? Ik ben Wil. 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 Vroeger had je radio voor een Wil wel. Dat was in Nederland, hè. En bij ons was het altijd Wil wou nooit. Maar goed. Ja, ik kreeg een klacht dat er te weinig Sinterklaasliedjes worden gezongen. Oh, oké. We hadden met die, altijd over die oud ijzerprijs net van die staf, maar dit is ook wel verdomd handig. Zo, dat is een best, is het even kijken, een Sparta of niet? Ja, bijna. Oh, okay. Of een
Mobilet. Het is wel een Active. Active. Ja, dat is, ja, nou, hartstikke. Ik weet niet van wie die is, maar hij is verkocht. Dag allemaal. Sinterklaas, kom u nou. Ja, kom. Dan zijn we straks te laat bij de andere mensen.